Hij had die goed in de gaten. Leuk, hè? Oh, braaf. Doe maar, Piet. Je moet even leren. Hey. Stevig? Ja. Peach. En Daisy. En Famke, Oda, Bouke. Joeke, Joep. Spider-Man. En Mario. En Mathilde. Hi. En Yvonne. Wow. Hoe nog een ding zitten? Dit gaat mis, Bouke. Ja, kom zo. Ja. Oh. Goed bezig. Oh, lekker hè? Ja, wat langs, jongen. Oh, hij gaat wel even. Zo, ik ben net nog weer. Ik wou wat leuk met kinderen. Oh. Ja? Eigenlijk ik dan een poster van Mario. Nee. Die hebben we nog keepje, een Mario halster. Geertje had halstertjes gekocht voor Mario en voor Piet. Maar Mario is nog een beetje te liet. Oké? En we gaan ziekje
Even een ziekje. Als ik halsters binnen van Mario. Een echt Mario halster. Lijkt dat ik leuk? Ja. Cool. Peach. De Hinderwasstraat. Ja. Nou, hij werd wel mooi oppoetst. Oh, met slingeren. Nou, dan maar voorzichtig. Lekker Wordt onder, voor de zwaarder, onder ja? thee. Het Bouke van u regelt. De heen. Handyman Bouke. En nou de fiets in de moelen. Wat is er om straks pakken die in de jasje? Nee, we staan om in de oren beginnen. Hoe ontschroei je dat even leuk? Daisy. Peach. Mario. En Glendy. Uh-oh. Dit is de koe. Nou, ik zeg even dat hij zelf weer omgeeft. Maar ze vinden Taya al heel leuk, want Taya die is zo'n biksverring. Kom maar Taya. Nou zit maar aan Daisy. Goed zo, en dit mag Glendy wel hebben. Oh. Hartstikke goed. En nou zal ik Mario even... Zijn nou die mem? Doe maar. De liefde van deze begin. Nou, ik zal hem even helpen. Kom eens. Ja, goed zo. Goed zo. Doe maar. Oh. Mario. Hallo. Daisy.